FM. Altijd. Van harte welkom bij Trudo FM, jouw lokale radio vanuit het hart van Haspengouw. Trudo FM, regio nieuws. Leo Moors uit de Zepper heeft in zijn eigen achtertuin een museum gebouwd. Daarin bewaart hij zijn bijzondere fietsencollectie. Dit is dan ook van Tom Boonen. Daar heb ik de trui, het beertje. Dat is de gele fiets van Cadel Evans. De WK-fietsen, dat wordt enkel gemaakt voor de renners als je wereldkampioen bent. Ondanks zijn mooie collectie krijgt Leo weinig bezoek vanuit de eigen regio. En dat vindt hij wel bijzonder jammer. Spijtig dat ik in Limburg woon, maar moest ik in West-Vlaanderen wonen. En dan denk ik dat ze aan te schrijven stonden van 's morgens tot 's avonds. En nu zit je hier niet meer, en zeker niet in de stad. Trudo FM. In het dierenasiel van Sint-Truiden hebben ze een kattendatingprogramma Meet Your Match. Door een test van de katten en het afnemen van een vragenlijst van de toekomstige adoptanten kunnen ze de geschikte kat bij de juiste persoon matchen. Met succes blijkbaar. Dus we hebben uit het profiel eigenlijk gekeken wat je verwachtingen zijn en dan kwam je uit bij een kameraad. Rocco is zo'n kat, dus je ziet, hij vindt aandacht zeker leuk. Die wil graag aandacht, maar ook niet constant. Nee. Trudo FM. Kom eens hier, jij, kom. Maak begot heel die reis voor u en jij bekijkt mij amper, jij. Sint-Truiden telt 14 verschillende toneelgroepen en die spelen bijna constant kluchten en comedies. Alleen het M-theater is daarop een uitzondering, want ze brengen al 40 jaar tragicomedies. Alleen wat? Ik heb een stijve. Wat? Ja. Maar... We zullen even hernemen. Voor onze schepen van welzijn en vrije tijdsacteur Jurgen Reniers was dat voldoende reden om eenmalig van toneelgroep te veranderen. Het is gewoon eens leuk om af en toe in een personage te kruipen dat wat verder van jezelf staat. Hè. Vandaag was het echt wel comedie spelen, want in dicht val ik op mannen. Dus. Welke tragicomische gevolgen deze scène heeft, kan u begin november gaan bekijken in Theater de Roxy. Geniet van uw weekend. Bye bye.